liet ze gewoon al jaren even zien. Ja, dan kan je ook... Nee, echt niet. nee. Nee. Zo, en dit is die oren die je krijgt hier. Daar zit zwart en blauw in. Ik vind hem wel bedrog. Ja, we gaan in Noord-Nederland bejaardenhuizen dus bij Del. We komen hier 2 keer per jaar. We komen in het voorseizoen een keer met onze simmercollectie. Dat zijn bloesjes, kwatten, mouwen, 3 kwart broeken, lange broeken. We komen hier winters natuurlijk nog een keer. Dus 2 keer per jaar. Hey, joh, wat kocht? Ja, ik heb van die mooie hemdjes gekocht, zonder die bandjes eronder. Want je hebt die gliedje altijd zo bij mijn jappen stellen. Daar heb ik me nog wat van. Zo. En hoe vind je dat nou dat een kledingwinkel naar jouw tak komt? Ja, dat moet blauwen, hè? Ja, zeker. Dat moet blauwen. Want door dan... wij kunnen dit net uit, hè? Dus we kunnen net zo naar de stad en zo wat heen. Waar ben je hem nou op ziek? Dan mag je dus mevrouw die boeken gewoon naar de struinen en ze zei deze bloesjes, dat wil ik niet hebben, dat is met de koud doen. Ze zei ik wil voor de winter meer een draai. Nee. Kijk wat er aan kan. Ja, maar je hoeft het niet, ik heb je sjuggen nou. En dit heb ik nog lekker. Deze? Mijn perlijk, ja. Mijn dingen eronder, mijn blouse eronder. Ja, nee. Je bent even lekker ontstruin. Ik ben Hij vreegt je wat. ik ben alleen maar meisje alleen en ik ga alleen maar AOW. Doe maar. Ja? Oh, je moet er om denken. Ja, juist. Oh. Je moet er op een zin passen. Ik let er niks aan praten, hè? Maar ik wil wel even wat vragen, hè? Mij? Ja. Waar ben je nou op ziek? Nou, ik wil gewoon eerst maar even sharen. En daar zien we wel ook wat leuks voorbij komen. Maar je had net per se wat nodig. Nou nee, echt net. Echt net. Wat zit je zo rom in de kleren? Ja, heel rom. Ik weet het eerst wat ik aanlokken moet. Maar het is toch wel leuk om even te sneupen. Ja, dat vind ik altijd wel leuk, hè? Jawel, echt wel. Nou, dan wil ik op die witte blouse wel even passen. Ja. Familie rent het goed. Met protte koffiedrinkers. We gaan protte conditie hier inderdaad. Leuk verkocht. Enthousiaste mensen. Dus ja.